Goedemiddag, welkom in Samar. Mijn naam is Jouke Hoekstra en te jaren mijn vrouwtje Veenstra doen we de presentatie van dit programma. Met een groot respect hebben we aan de zaterdag het stokje oernamen van Gerkesklooster Stroobos. Wij bezieken ons dorp om deze week een programma te maken waar je in de kunde komen met het dorp Samar en haar inwoners. Samar is een dorp met 1324 inwoners en leidt in de gemeente Tietzegsterdeel. Samar bestaat naast de dorpskern uit de borstkippen Samara Heide en de Hasten. Wij beginnen nu met ons eerste item, de moene als kunstobject. Deze week sturen we uit voor het Moenenpaard in Samar, naast Noordmoene de Hoop. Deze moene is de enigste Noordmoene in de gemeente Tietzegsterdeel. Noord is het Frieske woord van koren. We jouwen de keuzes uit Samar gelegenheid om de monen op verschillende wijze te maken. Op het eind van deze week laten we alle kunstobjecten aan je zien. We beginnen met Herman Nissing. Herman, van hokkermateriaal maak je jou de moon? Van speksteen, van serpentijn en van albast. Is het moeilijk om zoks te bewerken? Is het materiaal waarvan je zegt dat maat had een hele tijd nodig? Het speksteen, dat is zacht materiaal en die andere twee die zijn wat harder, zeg maar. En dat bewerk je met vijlen en zagen en schuren. En ga je alleen nog broek je dit materiaal of broek je nog andere materialen? Nee, alleen serpentijn. Want een ander is te hard, dat moet je met machines bewerken. En dat doe ik niet. Ik doe het allemaal met de hand, zeg maar. En exposities, hou ik exposities? Nou, een enkele keer. Dat Kunstig om maar is geweest, zeg maar. En daar heb ik aan meegedaan. Maar er is ermee opgehouden. En nu tentoonstel ik het zo, zeg maar. Bij huis. Wij zullen het eind van de week dit eindresultaat zien. Ik dank je tieren van jouw tiert en jouw energie die je erin stapje woe. We beginnen nu naar de Smoekenhoeken. Ja, bij mij in de Smoekenhoeken zitten Gerrit Veenstra en Greta Hoekstra van Dwarfskranten de Koekoek. Dwarfskranten de Koekoek, dat is een heel bekend bladbuis in het dorp. Wij als Samaders kennen dit blad zelf heel goed. Maar Veenstra, hoe is het de Dwarfskranten nou ontstaan? Nou, de Dwarfskranten is ontstaan. Ik kwam zelf uit Wergenwaai en daar hebben we de Havensbank. En dat weer een prachtig bladje wat één keer in de maand daaruit kwam. En toen ging ik een periode in Samar en toen miste ik dat bladje wel. Ik denk, nou, is dat ik wat voor Samar? Ik ben toen naar de toenmalige voorzitter van de Dwarsbelang geweest. En die viel er ook woord voor. En hij zei, we moeten maar eens eens zien in Samar. We zijn bij de verenigingen Delmatten en jaren kennen, is dat wat voor Samar? En die verenigingen die winnen er al heel vlak voor. Dus hij is ontstaan. Ja, en ik begreep dus, je voor de Dwarfskranten wie er dus helemaal niet in het dorp werd met verenigingen onkundig gewoon dit of datzelfde deze maand gebeuren. Ja, er winnen wel eens een paar losse bladjes in. De Dwarsbelang, die jekken en afjouwer, die kwamen naar zo'n aan een keer uit. En zij winnen wel meer verenigingen, niet aan gewoon een bladje één keer in 2 of 3 maanden een keer bij de door deel brachten. Ja. Greta, hoe lang bestiert de Dwarfskranten nou al? We hadden nou eens 24-jarig jubileum vorig jaar gewoon. Dus we zijn nu eens met onze 26e jaargang bezig. Ja, 26 jaar, dat is een hele protte voor zijn Dwarfskranten vanzelf. Hoe wordt zo'n financieel stiepen? Hadden mensen een abonnement op een kranten bijvoorbeeld? Nee, de mensen die krijgen de kranten vergees. En we hebben een aantal adverteerders in de Dwarfskranten en de donaties die we één keer in het jaar krijgen. Ja, ja. Is het dreig om de advertenties te verkopen onder de bedrijven? Nee, daar heb ik geen moeite mee. Oké, Nee. dus en bent alleen maar Samader ondernemers die daarin staan of mij els niet daarin staan? We hebben ook wel ondernemers uit het dorp, uit om lezende dorpen waar die het adverteren. Ja, maar om nou zo'n Dwarfskranten te maken vanzelf, moet er zelf alle maanden wel een kopie binnenkomen. Bepalen je nou wat erin komt te staan of mij de inwoners van Samar en de boeten zelf wat omgaan wat erin komen kan? Ja, de smarters die leveren zelf de verhaaltjes aan en de uitslagen van verenigingen. En mochten er wel dingen tussen zitten die de hele tijd door de beugel kennen, die zeggen nou dit past eigenlijk net, dit is kwetsend of zo, dat helpen we er aan uit en nemen we met die mensen contact op. Ja, en hoe vaak verschijnt dan de kranten? Ja, Halve keer. Halve keer Ja, in het jaar.
hier. In Dus het seizoen. In het seizoen, Ja. oké. En ga je met een grote oplage van de kranten? Met 644 komen eruit. 644. Die worden En die gedrukt. komen dan hoers en hoers worden die verspreid. Ja, en bij de adverteerdersdeel. Oké. Ja. Hoe groot is je redactie? De redactie die bestaat uit 4 personen. 4 personen en is dat elke keer weer wisselend? Of Nee, dat- de meesten die zitten al jarenlang in het bestuur. Oké. Zeg maar, in de redactie, ja. ja. Je hebt de Dwarfskranten, je hebt een prachtig boek uit Jong Losse Vlodders. Je bundel je alle jaren de Dwarfskranten. Dus je bent een hele actieve Dwarfskranten-redactie, lijkt het me daar. Ja, dat was maar net te klaaien. Mooi. Die misschien die Lasse Vlodders, maar die Lasse Vlodder is een item wat in de koekoek elke maand naar voren gebracht wordt. Prima, dat is een Wat call. schreeuwen we. Ja, klopt. Greta en Gerrit Veenstra, dank voor je kom hier naar de Smokkenhoeken. Bedankt. Dit is mijn dwaarte, tussen heide en de maar. Liet meesten tinken, hoe bijzonder is ze maar. Al ben ik vier van huis, in dromen als Parijs. Roep ik het zo naar, dan ben ik met u. Wie gaan er nou verder met geen ja, geen nee, geen En dat is de quiz van Ik houd van ze maar. Ik ga je 2 verenigingen naast me staan. Rechts van mij is de Damvereniging De Haste. Links van mij is de koorleden van Laus Deo. Dus het is geen ja, geen nee, geen Waar dat zijt, die gaat achter ons staan. En zullen we zien waar het snelste zien meesken kwijtrekken, dan waar het langste houdt. Ik begin met de Damvereniging. Jo, ben een lid van de Damvereniging. Ja, Helaas. Achter ons sluiten. Dan ga ik nou verder met het koor. En Jo bent lid van het koor Laus Deo? Dat klopt. Hartstikke mooi. En wat betekent Laus Deo? Laus Deo betekent het Loof den Heer. En hij hem een protte leden? We hebben 26 leden. En hoe lang bestaat het koor al? Koor bestaat dit jaar 52 jaar. En je doet het mijn protte nog steeds? Nog steeds. En de dirigent, hij hem daar, is het een aardige dirigent? Of is die streng? Of wat maak ik me erbij voorstellen? Nee, het is een heel aardige dirigent. Oh, Dat had ze lang volhouden. Wij gaan nou verder met de Damvereniging. Nou ja, Jo speel je altijd op een moment te Jonna get. Wie spelen mij niet aan, maar ik wil eens... Ja, het valt net mij. En dan gaan we nou verder weer met het koor. Eens even zien, wat is de naam van jouw dirigent? Papa Reisma. En dan kan je het goed mee vinden? Ja, dat kan het heel goed. De Damvereniging. Ha, ik ben haast om je vragen heen. In de verhouding malje-vrouwje. Oh nee, dat is de oren van de andere kant. Ik ben even niet naar waar, hè? Speel je hem wel eens in orenclubs? Ja, we spelen 8 keer in het jaar in orenclubs. Is dat net saai? Dat was een toneel van de toneelvereniging vrije. Die zei ik, nee, die zei ik dat... die kennen... oh, weet ik niet. Die houdt hetzelfde antwoord. Ja, maar dam je? Dan denk ik van, wat dam je? Wat van die dingetjes eroverheen in scoren. Ja, het zou mij net bekoren kennen. Maar goed, maar maak je daar hier op wat bij denken? Dan mag je binnen tegen, ja. We gaan weer verder met koor. Komen alle leden van het koor komen die uit Samar? Er komen verscheiden uit Samar, maar ik uit de boeteplakken, uit Zeewoord, uit Burgum, uit Watten en Wergier komen gewoon wij. Dat is een heel lijn uit de richting. Valt wel mij, hè? Zie halen je een auto. Oké. En ga ik vaak fotosjong? Begin ik was fotosjong, 5 keer in het jaar. En dat vind je is toevoeging aan het koor? Zeker is dat een toevoeging. Ja, maar dat je net voortgaan, dat is ik net volgen. Wie heeft toch als jongen mij plezier en dan mij ik eens een keer een overjaren leren, hè? Dat is weer. Nou, eens even zien. Ik moet even wel dat goede vakje gaan natuurlijk. Hè? Wat voor stemmen ben er al hier in het koor? Sopraan, alt,
tenor en de bas. Nou, ik vind dat je met allebei de hartstikke goed spelen ha. En ik dank je voor dit hele gebeuren hier. Voor de quiz ik hoort van ze maar. En we gaan nog verder met Soap, de kellerleefde. Elke dag waar we in dit programma een vaste groep mensen naar voren komen laten die een stelling beantwoorden gaan. Wij hadden alle mensen hier op de tribune een reed en een green briefje, jong. Ik lees dadelijk de stelling voor. Daarna steken de mensen hun mening op. Een groene als ze voor binnen, een reden als ze tegen binnen. En de stelling van jou is: jongens, na zo'n uren hadden de mensen maar geen computer meer aan. Daar ben een hele grote mensen op tjen. En ik wil even beginnen met Hoekstra. Waarom ben je daarop tjen? Nou, ik vind dat de mensen graag naar een club daar willen. Dan gaan ze daarheen. Dan vinden ze dat maar dan achter de computer te zitten. Oké, dat is een mening van jou. Wat is je mening? Nou, mijn mening is, ik ben ervoor, omdat hele volle band of meisken, die zitten achter de computer of van de televisie. En dan doen ze niks en dat is helemaal niet goed voor die. Dus kist Jonas dat simmer is, kist ik nog wel een boetenbadje. Dat is een hele mooie voor die. Want toen zei het, op zo'n manier had er wat meer tijd voor elkaar en meer aandacht van elkaar. Strijker. Nou, ik vind dat je jongens toch wel achter de computer moeten. Want wanneer had ik dan mijn stukjes schreeuwen voor de koekoek? Dat is ik weer even een punt. Hoe ging dat vroeger? Toen had je geen computer zelf. Computer. Nou ja, we buiten en we deden wat speltjes steken. En zo'n jou ervoor was dat iedereen om zo'n uur jongens de computer uit had en waarop er strijd is. Ben je ervoor? Stritten net natuurlijk. Hoe is het wel gezellig. Maar
de meesten door om zo'n uur jongens de computer uit. Ben je voor of ben je het zien? Ben ik voor. Jo bent ervoor. Nog eens even een mening. Zit er in de Sumar op die computers een uitknop? Ja, dat is even een vraag, hè? Wat denk je hem daarvan? Nou, ik vind dat de jongens wat de computer maakt. Want als het nou in de winter is, kan we net boetenwatsen en zo. En dan kan je van de computerspeltjes aan. Dat is een hele mooie. Ik wil je bedanken voor de stelling en we show je morgen vanzelfs weer. Wij gaan nu weer naar het talent. Een vast onderdeel in Doch het van in Dwarp is het plaatselijk talent. En talent hebben we hier in Semar. En degene die het spitsen aanbiedt met mij, dat is Mattie de Jong. Mattie, ik zie net 1 talentje zitten, maar ik zie je 3 talenten zitten. Zou je er misschien iets over vertellen kunnen? Ja, dat kan. Ik had dit als een hobby ben ik begonnen met de hondjes. En mijn hobby is uit rang als trimsalon. Dus door alle honden. Maar dit zijn mijn grote poedels, grote zwarte poedels. De ene grote is 3 hier. En het is een pup van 4 hier. En dan ga ik met de showen. En behendigheid en jachttraining door mij. En gehoorzaam training door mij. Dus en de knipveljaren. Dat kost het ik een soort tijd, als net. Ik had een heel soort tijd. Tenminste die grote met het lange hier. Met dit mooie kop. Nou, die maak ik sowieso te wakker in de week en mijn goed uitkomen. Voordat ze een keer weer naar de show te gisten. Dan mag ze een goed onderhouden. En alleen nog binnenlandse shows of ook buitenlandse shows? Internationaal? Ik heb buitenlandse shows hakrang. In België, Duitsland hakrang. Maar ik ga nou zachtvolle shows eraan. Dus, en ik ben al zale heugen met mijn vakken en met mijn trimsalon. Dus ik dacht, het had nou een beetje een lege pitje. En alleen nog de poedels of ik nog een oorsoort hoen? Ik ga de poedelshak en ik ga de airdeeltriers. Daar ben ik eerst mee begonnen, met de airdeeltriers. Oké. Nou, het is een heel volle werk. En ik vind het hartstikke fijn dat we dit even jaren konden. Ik dank die voor die aanwezigheid mij bij de hond, want het is voor hun ik wel wat. En dan gaan we nou oer naar het Rijthoeske. Zei Riet, wist u wat ze bedoelen met het spreekwoord betere jood en ei als morgen heen? Ja, wees wel right. Dat betekent, men kan beter het wissen voor het onwissen nemen. Wij zijn onbelangrijk bij de minuut van. En daar hebben we 3 vragen voor. Waar bent u? Ik ben Harry van der Meer. En wat organiseert u? Ik organiseer de autocross Mai. En wanneer is het en waar is het? Er is van hier op 28 mei, oftewel het tweede Pinksterdag, dan hebben wij de autocross op de Samarreheide. Ja. En we hebben zaterdag de inschrijving gehad op Hasten. We hebben ongeveer 180 deelnemers hebben nog wel op papier staan. De volgende klassen zijn aanwezig. De damesklasse, de juniorklasse, de standaardklasse en de vrije regio. En de 2 liters door van die mij. Bij de vrije regio kunnen we nog wel wat deelnemers hebben. En die kunnen hun nog inschrijven via het volgende telefoonnummer. 0511 46 42 20 of 06 422 214 12. Ik zou zeggen, mensen die de autosport een warm hart dragen, kom 2 Pinksterdag alleen naar de heide op het Boskwaai. Daar is een autocross en dat is nog nooit eerder gegaan. Dus altijd prijs. Kom naar de heide thuis, zou ik zeggen. Dank u wel, Harry. Wie binnen haast aan het eindkomen van deze eerste uitsturing van Doch het van in Dwarp in Semar. Morgen gaan we verder met de uitsturing aan het Monenpaard in Semar. Jong wordt het programma herhalen om jou te zien op Omroep Friesland. We sluiten aan met muziek uit Semar. Een groep muzikanten uit het dorp vormen de band Semar Kest. Een noffelijke jong taweeske en graag ontmoen.